Hallo dames en heren, leuk dat je weer kijkt naar deze goed nieuwe vlog. Mijn naam is Sylvester Stam en het is vandaag dinsdagavond. Oh, morgen weer een heerlijk dagje vrij. Ja, gisteren hadden we biertjes gegeten, vandaag ook. En nou, wat we over hadden. Ik heb nou een lekker bak koffie, dat had mijn moeder al klaargezet. En er ligt nog wat. Ja, er ligt nog geen. Ja, wel eten. En er ligt ook nog iets bij. Ja, dat vind ik toch wel lief. Kijk, ze had geen normale cadeaupapier. Maar ze wilde het toch inpakken. In Sinterklaas cadeaupapier. Dus mijn moeder gaat het even filmen. Dat ik het uitpak. Het is een klein aardigheidje. Dus gaan jullie zien. En ik ga nu heerlijk weer aan de bietjes met. Twee worstjes, aardappels en lekker gebakken uitjes erover, appelmoes erbij en aroma erover. Dus, nee, tot later. Dit is mijn avondeten. En er ligt een leuk pakje. Of zal ik eerst eten? Nee, ik ga toch het pakje even uitpakken. Ik ben toch wel benieuwd wat ze voor mij hebben gedaan. Maar waarom heb ik het gekregen? Kijk, we doen het allemaal voor elkaar, hè. Oh. Een muis. Oh. Je kan het niet eten. Nee. Piept ook niet. Je hoeft ook niet te voeren. Nee, een muis. Ja, ik had nog geen muis. Ik zei tegen mijn moeder van, ja, ik heb een muis nodig. En niet een levende muis. Maar die had ik nodig, want ik gebruikte altijd mijn moeder zijn muis, die van haar bij de computer. En nou, dat vind ik toch lief. Nou, dankjewel. Ja, graag gedaan. Ik ga nu even lekker eten. Zo, en toen was ik thuis. Ik heb even voor mijn moeder even de fiets opgehaald. En hier een klein stukje dat ik aankwam met de fiets. Die katten die hebben het weer op hun heupen. Zo, wat heb ik toch lekker gewerkt vandaag, zeg. Ja, het is alweer vrijdag. Wat gaat de week toch hard. Echt, hè? Ja. Maar goed, ik was klaar met werken. En ik ben met de bus naar Zaandam gegaan in plaats van op de fiets. En toen zei ik tegen mijn moeder van, zullen we afspreken bij de Lidl? Ja. We hebben even wat boodschapjes gehaald. Dat ga ik jullie zo meteen wel even laten zien. Nu heb ik fantastisch lekker veel eten op mijn bord. Echt super lekker. Het vlees van de Lidl, super ideaal. Is echt lekker. Saté is niet zo, hè? Ja, saté is niet zo, met saté erin. Dus krieltjes. Met krieltjes. En spessiebonen. Kijk maar. Echt. Oh. Mmm. Dus dat. Vanavond gaan we weer heerlijk een jaar van je leven kijken. We gaan even nog een ander programma kijken wat ontzettend leuk is. Daar lach je gewoon om. Chantal's Pyjama Party. Ik en mijn maat hebben ons opgegeven voor Chantal's Pyjama Party. Ik ben benieuwd of we uitgekozen worden. Maar goed, dat zien we dan wel. Nou, ik ga even lekker eten. Ik ben zo meteen lekker bij jullie terug. Wat ik al zei. En dan spreek ik jullie zo meteen weer.
Ja. Yeah. En dan gaan we zo meteen even lekker naar een verjaardag toe. Kijk, cadeautje staat al klaar. Ja. Zo, Job, weer twee. We hebben ook nog even twee paashaas gehaald bij de Lidl. Drie? Drie. Er zit er ook eentje hierin. Maar dan een roze. En we hebben... Ja, ik moet even hierover iets zeggen. Over dit pakketje. Ja, hier zit een knuffel in voor Maarten. En 2 jaar terug zijn ze een keer bij mij langs geweest. En helemaal niet meer bij stilgestaan dat dit knuffeltje naar Maarten moest. En Maarten, die miste deze knuffel. Dus deze krijgt hij zondag weer terug. 2 jaar terug alweer. Hij mist deze knuffel. Helemaal niet maar stilgestaan. Ja, en mijn grote kameraad is er ook. Kijk maar. Zo. Ja, we zouden vandaag aan tennissen dan. Welke tennis? Hoezo tennissen? Ja. Wij gaan 4 weken niet tennissen omdat ze de banen gaan veranderen. Dus 4 weken even geen tennissen. Ja, zeg goed. 4 weken geen tennissen. En nu gaan we even lekker naar een verjaardag. Van Zoe die alweer 2 jaar is. Dus. En vanavond gaan we ook weer even lekker ouderwets lekker voetbal kijken. We hebben vanavond Emmer tegen... ga maar. Emmen en... Nou, even, weet ik niet. Maar die andere wedstrijd, Feyenoord tegen AZ. Of AZ tegen Feyenoord. Maakt niet uit. Die gaan we even lekker weer naar de studio. Dus jullie kunnen ons zien. Als jullie de Eretribune gaan kijken. Dus, en we gaan nog even wat anders doen. Voordat we de studio ingaan. Want de vorige keer zijn mijn maat en ik ook daar naartoe gegaan. En toen zijn we een spelletje gaan spelen. En toen zei ik tegen mijn maat van... Je moet op de teken van mij op de knop drukken. Toen zei ik tegen mijn maat... Ja. En hij drukte. En dat bal... Die ging in de jackpot. En we gaan nu kijken of het weer lukt. Nu gaan we weer kijken of het weer lukt. Ja, en dan gaat nog iemand mee, hè? Ja, een andere kameraad. Mijn andere kameraad. Ja. Dus. En hij gaat er nog even tussendoor nog even weg. Ja, en dan komt hij daarna... Dat hij dat heeft gedaan, dan komt hij weer even terug en dan haalt hij ons op. En dan gaan we richting de studio en dan gaan we eerst even mijn moeder afzetten bij de bushalte. En dan gaan we onze kameraad ophalen. Dus, ja. Nou ja, we gaan het zien vandaag. We gaan eerst even lekker naar de verjaardag toe. En dan, dit zijn niet de enigste cadeautjes die we hebben. Hier zitten allerlei cadeautjes in. Ik vond het nou gewoon wel even leuk. Om de tweede bij te doen. Ja, is toch wel even leuk. Dus, en er staan nog een ander aantal cadeautjes. Dus, maar goed. Wij gaan er vandoor. We gaan ons klaarmaken om naar de verjaardag van Zoe te gaan. En dan zien jullie ons. Tot later. Maar wel Einstein is klaar toch, Tester? Einstein. Ja. Ja, Einstein. Het pakken! Het pakken! Het pakken! Het pakken! Leuk petje! Ja, dat is een leuk petje! Heb jij bij de petspellen wat gekocht, Joey? Het is goed, het is goed.
Oh jeetje, er zitten ook nog allemaal cadeautjes in, Joey. Cadeautje, de cadeautje. Joke en Erik gaan het opdragen. Ja? Ja. Oh, leuk. Oh, leuk hè. 72, hoe wat is dat? Kijk, Joey! Lijkt dat groot? Maak je 98 had ik gedaan. Ja, dat is goed, maar het lijkt zo groot. Het lijkt groot, hè? Ja. Wauw, nee, Joey. Zo, die komt zo weer. Lekker de muur gaat verven. Ja, dat gaat door. Ja, dat gaat door. Ja. Ah, die is leuk. Weet je, het is gewoon heel moeilijk om iets te doen. Met de doos door. Wat heb je gehad, Joey? Goed zo! Bedankt! Je weet precies wat je moet doen, hè? Heel fijn koken, hè? Dank je. Hallo. Niet eruit, hè? Oh, jij slaapt wel, hè? Zo, en nou ben ik weer bij mijn moeder. Wat ik jullie vergeten was te laten zien. Even kijken, vrijdag waren we bij de Lidl geweest. Dan hadden we een aantal dingetjes gehaald. Ja, een aantal dingetjes zijn ook alweer op. Waar de saté-snitzel volgens mij. Ja, saté-snitzel, maar dat hebben we vrijdag lekker opgegeten. We hebben... American filet gehaald, dat is ook alweer op. Tegenwoordig is alles hartstikke duur. En, nou, de magere yoghurt. Wat hebben we nog meer? Wat vleeswaren, wat drinken en wat snoepjes en zo. Oh ja, en de uitdeelzakjes Tumtum. Dus. Dat, en ik had gisteren ook nog een nieuwe Focus drink gekregen van mijn lieve collega. En ik ben benieuwd hoe deze smaak is. Je hebt nou een aantal verschillende smaken, dus dat gaan we allemaal zien. En nou zit ik lekker aan een beschuit met ei, dus dat. De rest gaan we vanmiddag lekker Ajax kijken. We zijn nu de Graafschap Roda JC aan het kijken. En voor de rest ben ik even lekker dingetjes aan het doen voor op mijn laptop spelletjes spelen en zo en alles. En dan ga ik even lekker een beschuitje met ei opeten. Nou, ik ben nog steeds bij mijn moeder. Ik ga nog even naar de Albert Heijn. Ja, voor de rest heb ik niet echt veel meer gedaan. Gewoon lekker gerelaxed. Want vannacht was ik om 1:30 thuis. Naar de studio. Was ontzettend leuk. Hebben we ontzettend leuk gehad. We zijn nog even naar de Game Hall geweest. En voor de rest... ja, ga ik niet heel veel meer doen vandaag. Dus ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. Vergeet ook zeker niet het belletje aan te klikken, dat je op de hoogte blijft. En ik zie jullie volgende week zondag weer bij een weer een goed nieuwe video. Doei doei!